Breda Nu. Je weet het meteen. Wij Nederlanders die houden wel van een feestje. En Koningsdag laten wij dus niet zomaar aan ons voorbij gaan. We trekken alles uit de kast. Rood en blauw, muziek, vlaggetjes, kortom, één groot feest. Maar hoe viert u eigenlijk Koningsdag? Ja, niet echt heel veel bijzonders. Soms naar de markt, maar dat is het eigenlijk wel. Nou, ik denk dat ik naar het park ga aan Prinsenbeek en daar naar de Koningsdagmarkt ga. Ja, ik denk zoals elk weekend gewoon een feestje. Niks geks of zo. Het is gewoon een lekker feestje met vrienden en gewoon gaan met die banaan. Gewoon de verjaardag van onze koning vieren, ja. En bijzonder is het eigenlijk niet. Oranje shirtje aan en gaan. Dansend in Eindhoven. Ik weet niet of je het klokgebouw kent. Daar heb je feestjes. Dus daar zie je mij dansen als je mij tegenkomt. Ik denk dat het een hele luie dag wordt. Voor de tv zal ik het wel volgen, maar ik denk dat het weer het ook niet toelaat om naar buiten te gaan. Op de middelbare school deed ik er nog wel eens iets aan mee, maar sinds eigenlijk de studie ben ik er eigenlijk een beetje van afgestapt. Geen tijd meer voor, dus niet echt veel meer. Meestal ga ik weg uit Nederland, vooral de laatste tijd, met kans op aanslagen en dergelijke, probeer ik het eigenlijk te ontlopen. Ik ga meestal wel op pad, niet ver weg, ik ga meestal gewoon gezellig hier naar het park, een beetje de rommelmarkt kijken, een beetje wat ik nou ook doe, de beestjes eten geven en als het mooi weer is lekker even iets drinken op het terrasje. Dus het is redelijk overzichtelijk, maar ik maak er wel mijn eigen feestje van. Breda Nu. Je weet het meteen.